Komen jullie de vloer op? Je luistert naar elkaar alsof je een verhaal voor het eerst hoort. En daarbij weet je natuurlijk heel goed wat het volgende is dat gaat komen. Cool. Gaan we nu zo meteen een echte doorloop doen? Ik ga even mijn laptop denk ik aan Aniek geven. 4 mensen van nu en 2 uit het verleden. En eigenlijk hebben we hetzelfde verhaal. Is er niks veranderd. Wat is het vreemd dat het nog steeds zo is. Terwijl ik me weet herinneren uit mijn jeugd bij de bevrijding dat iedereen zei nooit meer. Yes, dan zetten jullie hen neer. De voorstelling gaat dus eigenlijk over de ontmoeting tussen onze 2 ouderen, Harry en Piet, met onze 4 jongeren, Wassim, Rami, Asra en Saba, die elkaar ontmoeten vanuit het gegeven dat ze allemaal in oorlog zijn opgegroeid. En wat daarin de verbinding tussen hen is, ondanks al die verschillen die je op het eerste oog eigenlijk ziet. Zal ik jou eens wat vertellen? In april 1945 moest ik van Balk naar Nijbeets. En toen ben ik van Jouden af gaan lopen naar Nijbeets toe. Nou, dat was een leuk eindje hoor. Ja. Voor zo'n qua jongen van 7 jaar. Mijn moeder kwam uit Friesland, uit Nijbeets. En ik was het eerste kind. En ik heb dus die oorlog als kleinkind daar meegemaakt. En daar is bij ons en in het gezin en in de buurt aardig wat dingen die niet leuk zijn gebeurd. Als kleinkind, ja, ik zeg altijd, je stond erbij en je keek ernaar. En je kreeg op een hele bende dingen geen antwoord. Ik kom officieel uit Sudan, maar ik was ook in Egypte wonen. En mijn ouders ook in Egypte. Dus ik ben alleen hier. Zo. Jonkje, Harry, bist u daar? Ik zei ja. En hij pakte me zo uit. Het is alles oorlog. Als het voor kinderen of voor ouders, het is gewoon een oorlog. Dus ja, ik heb ook dezelfde situatie. Dus, ja, toen was ik in Sudan wonen. En, ja. Ze brengen je terug. Ze brengen me meer dan 70 jaar terug. Dan komt het heel dichtbij. En dan denk ik steeds, jongens, jullie beginnen pas. Je draagt het je hele leven mee. Is dat eigenlijk erg? في دمشق يواصل الفعل المضارع أشغاله الأموية نمشي إلى غدنا واثقين من الشمس في أمسنا. Dan zijn er toch wel eens momenten onverwachts die in je opkomt, ja. Dan komt er ook iets terug. Wat je liever niet wil dat terugkomt, maar ja, dat hoort er een keer bij. En dat komt onverwachts soms weer terug. Maar je moet in die voorstelling doorgaan. Ik had gewoon een enorme drive om met dit project te beginnen, omdat ik het zo belangrijk vind om niet je ogen te sluiten voor alles wat er gaande is in de wereld, maar juist te kijken. En vaak als je naar het nieuws kijkt, dan zijn oorlogen toch heel erg ver van je bed. En begrijp je eigenlijk niet zo goed waar het nou allemaal over gaat. En juist door dan met echte mensen, met persoonlijke verhalen te gaan praten en nu dan theater te maken, begrijp ik een stuk beter wat er in de wereld aan de hand is. En dat hoop ik dat het publiek dat straks ook heeft. Nu ben ik gevlucht van hetzelfde leger. Nu niet meer samen zitten, samen eten met mijn familie. Ik heb alles gemist. Ik hoop dat ze inzien dat de mensen die tegenwoordig in dit land komen, die op de vlucht zijn, dat ze net zoals ons zijn. En zoals wij opgevangen zijn 70 jaar geleden, dat we hun ook opvangen.